C'est lui seul qui mérite notre adoration. C'est lui seul. J'entends parler les gens. Ik hoor mensen spreken, Les francophones Fransen et nous les lusophones. en wij, hoe wij Les spreken. francophones disent, De Fransen zeggen, j'adore ça. ik aanbid het. Même à manger, il dit ça. Zelfs bij het eten, Des choses faites par les hommes. bij andere dingen die mensen doen. J'adore ça. Ik aanbid het. Et on adore Jésus. Ik aanbid het. Mais j'aimerais dire à quelqu'un, Ik wil zeggen tegen iemand, on adore que l'Éternel. wij aanbidden alleen de Heer. Tu peux bien aimer ta femme. Je kan goed Tu houden peux van bien jouw vrouw. aimer ton mari. Je kan houden Tu van peux jouw bien man. aimer tes Je enfants. kan houden van je Mais on kinderen. adore que Dieu. Maar wij aanbidden alleen Christus. On adore que Dieu. Wij aanbidden alleen Christus. Adorer Aanbidden veut dire wil zeggen, et rabaisser je geven. devant celui Je zet hem voor diegene que die toi. groot is dan jij. Mon téléphone, Mijn c'est telefoon, moi qui ai acheté ik heb ça. gekocht. Ça veut dire il est petit. Dat wil zeggen, hij is klein. Alléluia. Halleluja. Mais dit on adore Dat wil que zeggen, wij c'est lui aanbidden qui est alleen plus élevé. hij die hoger is. Et la Bible nous dit, En de Bijbel au zegt, nom de de Jésus, naam van tous Christus, genoux alle fléchis knieën zullen buigen. dans le ciel, In de hemelen, sur la op het terre, aarde et sous en la onder terre, het aarde. et toutes langues. Elke Je dis tong, bien toutes langues, sans exception, toutes langues elke tong, geen uitzondering, confessera zal zeggen que Jésus-Christ dat Christus est Seigneur God is. à la gloire de Dieu le Aan de Père. glorie van Heer. Que Dieu soit loué. Dat de Heer deze mag Bénis horen. l'Éternel pour cette grâce qu'il m'a accordée. Voor deze genade. J'ai béni l'homme de Dieu, pasteur Deo. Zegen de man van God, pastor J'ai Deel. béni les pasteurs ici présents, pasteur Pivot, Evangeliste Patrick. Ik zegen de evangelist en Et pastor. vous, mes frères, mes sœurs. En jullie, mijn broeders en Que Dieu vous zusters. bénisse. Dat de Heer jullie mag Je zegenen. suis dans la joie Ik ben in vreugde d'être parmi om vous. hier met jullie te zijn. Il y a quelques 2-3 personnes, Er zijn 2 of 3 personen on m'a dit, die mij hebben gezegd, la fois passée, de vorige keer, tu as prêché, je hebt gepreekt, tu as bien u heeft prêché, goed gepreekt, mais maar n'a pas duré. het heeft niet lang geduurd. C'était trop rapide. Het was te snel. Je dis, ah bon? Ik heb gezegd, oh echt, Ah, vous voulez que je parle plus? willen jullie dat ik meer praat? Une des sœurs me dit, nous sommes déjà habitués. Sommigen zeiden, we zijn het al gewend. Ah bon? C'est bon. Oké. Vous voulez comprendre le message? Jullie willen het bericht Vous voulez que je begrijpen? parle beaucoup? Of willen jullie dat ik veel praat? Félix,
Tshisekedi avait parlé pendant 6 minutes. De president had 6 minuten gesproken. Mais le discours Maar était costaud. de inhoud was Alléluia. sterk. Alléluia. Amen. Je Amen. vais parler de la part du Seigneur. Ik zal spreken Je vais namens parler God. de Yehoshua Ik wil HaMashiach. spreken namens Je de vais parler de Heer. celui qui appelle à l'existence des choses qui Ik n'existent wil pas. spreken Je namens vais parler degene de die er le was roi voor des de rois. was. Ik wil Il spreken namens s'appelle de El koningen, Shaddai. koningen. El Shaddai. Le Seigneur des Seigneurs. De koningen Le boven Dieu alle koningen. tout-puissant. De God Le boven Dieu alle tout-puissant. goden. De Je krachtigste vais God. parler de lui. Ik wil spreken namens hem. Bien-aimé, toi qui es là, Jij die hier bent geliefd. tu es béni. Je bent gezegend. Tu as choisi une bonne Je part. hebt een goede pad Tu es comme gekozen. un mari. Je bent net als Tu Maria. es comme un mari. Je bent net als Maria. Et aujourd'hui, En vandaag on va parler un peu de Marie. zullen wij een beetje spreken over Maria. Nous sommes dans le livre de Luc, chapitre 1, Lucas hoofdstuk versets 1, 26 à 38. vers 26 tot 38. J'aime beaucoup de la grâce. Ik hou veel van genade. Parce que si je suis là, Want als ik hier c'est à ben, cause de la grâce. is dat door genade. Ce n'est pas à cause de mon père. Het is niet door mijn vader. Ce n'est pas à cause de ma Het mère. is niet door mijn moeder. Ni de mes frères. Niet door mijn broeders. Mon grand frère, Mijn oudere broer. il fit cordon. Hij, Cordon, c'est comme pasteur à Dewey. hij is net als een pastor. Mais il m'avait jamais amené à Dewey. Maar hij heeft mij nooit daar gebracht. Mon père, à l'époque, il fut païen. Mijn vader vroeger was een heidene. Ma mère fut chrétienne, elle est chrétienne. Mijn moeder is een christen. Mais il ne m'a pas montré ce chemin-là. Maar ze heeft me dat pad niet laten Mais zien. si je suis Maar là, als ik hier parce ben, que c'est Dieu qui m'a is dat appelé. omdat God mij heeft C'est une geroepen. grâce. Het is de genade. Pourquoi Het is daarom j'aime beaucoup parler de dat la ik grâce. veel hou van praten La over genade. grâce. Genade. Qu'est-ce que la grâce? Genade, wat is genade? Une faveur. Un faveur, plutôt une faveur Een gift. imméritée. Een gift oneindig. Quelque chose Iets que tu n'as pas mérité. dat je niet verdient. Ce n'est pas comme un saccard. Het is niet zomaar. Ce n'est pas récompense. Het is niet terug te geven. Het is geen beloning. Dat jij iets hebt gedaan Que tu mérites. en dat je het verdient. Maintenant la grâce, Nee, maar genade, tu n'as pas je hebt het mérité. niet Et verdiend. Dieu te les donne. En God heeft je toch Toi et gegeven. moi, En jij en si ik, nous sommes sauvés, als maman wij Clémence, gered zijn, c'est à cause de la grâce. is het door genade. Ce n'est pas pour nos œuvres. Het is niet door onze C'est eigen par la werk. grâce que nous sommes Het is door sauvés. genade dat wij zijn C'est gered. par la grâce que nous sommes Het is appelés door- les enfants de Dieu. Het is door genade dat wij kinderen van God J'aime genoemd beaucoup mogen cette worden. chanson. Ik hou veel van het lied. Biso tobianga makite, topona makipete, ngolu na yo esali kati na biso. Ebuke felo ya boka bwani. Peut-être que beaucoup de gens chantent Efelo. Des fois ils ne comprennent pas. Efelo veut dire mire. Het wil zeggen een Ebuki muur. mire ya boka Hij heeft bwani. een muur gebroken. Epesi biso elonga. Het heeft ons Biso overwinning tozalaki gegeven. bambwa. Wij waren Bilei oyo ezalaki mpona biso het te. eten dat Me niet voor ons ngolu na ye. waren. Maar door zijn Lelo esali biso genade tokoma basali na mogen wij ye. nu zijn servants Ngolu na ye. dienaars zijn. J'aime de la Ik grâce. hou van La genade. grâce. Genade. Tobengamaki te. We zijn niet geroepen. Toponamaki We zijn te. niet Ce n'est que par uitgekozen. la grâce. Het is door genade Aujourd'hui, dat vandaag nous de avons dag prophète dat wij Ndotoni. onze profeet Makambu hebben. oyo. Alles ezalaki ya baafricain dat te. niet voor Mais lelo Afrikanen par la waren. grâce, Maar door de on a des hommes de genade Dieu hebben wij africains. zelfs Je mannen van parle God de in la grâce. Afrika. Ik praat door J'aime la genade. grâce. Ik hou van Au genade. 6e mois. In de 6e maand. Au 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth. Au 6e mois, In de 6e maand. 26 à 38. 26 tot 38. Gloire à Dieu, soyez bénis. Luc 1, 26 à 37. Lucas 1, vers 26 tot 38. Auprès du 6e mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth. Auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit, je te salue Marie,
une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Troublé par cette salutation, Marie se demanda ce qui signifie telle salutation. L'ange lui dit, ne crains point Marie, car tu as trouvé. Ne crains point Marie, car tu as trouvé. Alléluia. Et voici, tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils et tu lui donneras le nom de Jésus. Yehoshua, Jésus qui veut dire sauveur. Jezus betekent redder. Jésus et Josué, c'est le même nom. Jezus en Jozua is hetzelfde naam. Sauveur. Redder. Mobikisi. De redder. Il sera grand et sera appelé fils du Très-Haut. El Elyon, le Dieu Très-Haut. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternellement. Et son règne n'aura point de fin. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il? Puisque je ne connais point d'homme. Et pour ça, ma bonne Hoe zal het gebeuren? Ik ken geen mannen, ik ben maar. Vandaag de dag. Die zijn nog maagd. Maar ik, het is al een week, een maand. Dus hoe kan ik? Maria zei, ik ben maagd. L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. Et le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Ce n'est pas n'importe qui. Amen. Le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Voici Élisabeth, ta parente, a conçu elle aussi un fils à sa vieillesse. Et celle qui était appelée stérile est dans son 6e mois. Car Dieu et car rien n'était possible à Dieu. Parole du Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Je te salue Marie, à qui une grâce a été faite. Ik groet jou Maria, want er is een wonder. Le Seigneur est avec toi. De Heer is met u. D'autres versions disent, tu es bénie parmi les femmes. Sommigen zeggen, u bent gezegend namens alle vrouwen. Marie, tu as trouvé grâce. Maria, jij hebt genade gevonden. Marie, tu as trouvé grâce. Maria, jij hebt genade Bien aimé, gevonden. Israël, quand la moseka, Geliefde in Israël om. Het is niet iets om gezoek over te zijn. Het is een normale traditie. Misschien vandaag de dag is dat iets waar we over spreken. Dus Maria was niet speciaal. Hij was geen unieke vrouw dat zij maagd was. In Israël waren er vele maagden. Dus als zij bij Maria waren, was het niet omdat zij alleen maagd was, omdat ze als bij Maria waren, was omdat zij genade had gevonden. Marie, ze zeggen Maria, tu seras enceinte. Jij zal zwanger raken. Tu enfanteras un fils. Jij zal een zoon baren. Maria lobi kanit. Maria zei hoe? Kan het niet. Pode. Dat kan niet. Kanit. Het kan niet. Non, comment cela se fera-t-il? Hoe kan het zich gebeuren? Hoe kan het zich Parce que gebeuren? Marie a ça mayele. Want Maria is slim. Marie a battu très bien. Maria wist heel Pour moi goed si a zoisemi. om een vrouw Et c'est zwanger une te relation à krijgen. deux personnes. Moet een Il y a relatie moi tussen si la twee mensen mobile. zijn, een man Et en Marie een jamais vrouw. a sangana na En mobile. Maria heeft nooit samengewerkt met haar man. Dus hoe kan ik zwanger raken? Hoe gebeurt dat? Ik ben maagd. Et puis le solo pareil. Een ander verhaal. Que moi si abota sa mobile. Een vrouw die kan baren. Marie jamais a yoka le solo ya bongo. Maria heeft dat nog nooit gehoord. Misschien kan ze zich anders zien. Misschien is het ergens gebeurd. Daarom gebeurt het bij mij. Maria kijkt naar achter en zag dat gebeurt niet. Ze zegt hoe ik ben geboren. Mijn broeders en zusters, mijn ouders hebben samen een relatie gehad. Dus hoe kan dat bij mij? Hoe gebeurt dat? De engel zegt, wees niet bang. Want de Heilige Geest zal op jou dalen. En de kracht van de Allerhoogste, zal jou beschermen.
beschermen. Le Saint-Esprit viendra sur De toi. Heilige Geest zal op jou Je dalen. parle à quelqu'un, le Saint-Esprit viendra Ik sur toi. spreek tot iemand, de Heilige Le Geest zal op jou Saint-Esprit dalen. viendra sur De toi. Heilige Geest zal op jou Molimo dalen. Nzambe, molimo Mosantune, De Kosala, Heilige Mosala. Geest zal zijn werk doen. Ce n'est ni par force, Het is, ce n'est ni par puissance, het is niet door kracht, mais par l'Esprit de het is Dieu. door de Et Heilige ça, Geest. likambo ya makasi te. Het is niet zomaar Et ça, likambo ya koforce Het is te. niet iets om te Soki forceren. ezalaki mpona makasi, Als het voor kracht soki was, ezalaka mpona als koforce, het om te forceren mais was, bakristo misusu natelemi awa dan was ik te. Eza weer nde niet. likambo ya molimo na Het is Nzambe. iets van de Eza nde Heilige likambo Geest. na ngolu. Het is iets van Il y a des choses à genade. faire. Er zijn dingen om te doen. Ze hebben je beloofd. Otakomituna. Je bent aan het Comment cela se opvragen. Hoe zal fera-t-il? dat ze Otali gebeuren? famille na Je yo. kijkt naar je Otali familie. bapara na Je yo. kijkt naar je Elobi ouders. ekosimba En je te. zegt, het gaat Otali niet konti na yo gebeuren. na banke. Je kijkt Olobi naar je ekosimba bank. te. Je zegt, het zal niet Ekobanda gebeuren. koma. Hoe zal Ngai dit nazanga boye. gebeuren? Ik ben Otali zo. bapara. Ik kijk naar mijn Takutu velo ouders. ya pamba basomba te. hebben niks Bongo gekocht. ngai nakobanda boni. En hoe zal ik Nalobi na beginnen? yo. Ik vertel Tu as aan tout jou, fait grâce. je hebt Eyali genade kama bapara na yo te. gevonden. Niet door Eyali je kama ouders. bakoko na yo Het te. is door jouw Ezali kama grootouders. na ngolu. Het is gegeven van genade. De Heilige Geest zal op jou dalen. Hij zal op jou dalen. En de kracht van de Allerhoogste zal jou beschermen in zijn Mais naam. le maintenant n'est pas force. Ezali kama ko force te. Het is niet iets om te forceren. Marie a force qui na yete. Maria forceerde niet. Ezali kama na ngolu. Het is iets van Ezali genade. kama na ngolu. Iets van Oko genade. force na yo makambu te. Je zal niet Ezali wa forceren. importante olo ba Het is niet français belangrijk ebele. wat ze Ezali wa importante olo ba anglais Het belé. is niet belangrijk om Engels te spreken. Ngolu eza na ngo te. Als genade er niet is, zal het niet Tu peux être gebeuren. là. Oh yeah, vous savez, aujourd'hui, Vandaag je vais parler de wil ik l'eschatologie. spreken. Vous savez, au commencement, Je weet het était begin. la parole. Et la parole était la En vérité. het woord. Alléluia. Amen. Soki ezalaki mpona koyeba, Als dat was om soki het te ezalaki weten. mpona batechnique Als wana, het was een mpona techniek. baéloquence, me nzambo ngwanda katumba, me asala succès na bonzambe. Amen. Eza makambo na ngolo. Het is Soki ezali genade. mpona koyemba prof, Als het was om te me papa zingen, wemba asala succès na dan had de andere bonzambe. zanger ook Maria in Christus Valasa eza na bonzambe te. Amen. lea ye na bonzambe Toen hij in esimbaki Christus te kwam, malgré ki werd papa hij- wemba na ook ye al was hij malgré beroemd, voi na ye ook al na had hij een bonzambe stem, esimbaki maar te de Christus awa eza was- likambo ya het mpo na werkte yo niet. te eza likambo na ngolu Het is niet jonolo in geval van geloof, het is in geval van genade. bonzambe akanisi ekwa ndenge machanga esimbaki na bonzambe kosimba amekaki esimbaki te awa eza likambo yango Niet geval van genade. Het is geval van olie. ce n'est ni pas force Het is niet door kracht. ce n'est ni pas force Het is niet door kracht. oh Philippe Oh, Philippe amen. abengi Nathanaël Hij riep Nathanael. abi viens Hij zei, kom. nous avons trouvé We hebben gevonden. tomoni We hebben gezien. mutu oyo Moïse De alobela persoon waar Mozes mutu het oyo over Moïse had. akoma De persoon waar Mozes oyo over baprofeti schreef. basakola Waar de profeten over hadden gesproken. We hebben het C'est gezien. dans le livre de Jean Ik chapitre 1 leef in de boeken van Johannes. 45 et 47 Hoofdstuk 1, 47. Philippe alobi namoni Philip zegt, ik heb gezien. Ik heb gezien. mobikisi De Moïse alobela. redder waar Mozes Oh, over maar profeten gesproken. basakola. Waar de profeten over hadden gesproken. Nathanaël abi sia Nathanael zei, wat? sia Nee. est-ce que na Nazareth penza In Nazareth. tosoki kongo babilobela Dus in Congo Est-ce dat que je na gewoon niet Nazareth? spreekt. In Nazareth. eloko malongo ekobima Is er iets belangrijks dat kan Na komen? Nazareth, eloko In malongo Nazareth ekobima. is er niets belangrijks dat kan oh komen. Yesu eloko malongo ekobima Er kan niks belangrijks komen. je parle à quelqu'un Ik spreek tot iemand. je parle à quelqu'un Ik spreek tot iemand. yoko bacholaki Jij al niet hadden kaka epai na gesproken. ye eloko okoki kobima Alleen bij jou je zouden parle à komen. quelqu'un Spreek tot iemand. eloko okoki kobima te kan niet mais eloko komen. déjà ebimi Maar er is al iets je parle à quelqu'un eloko déjà ebimi Spreek tot iemand. Er is est-ce que na al iets Nazareth komen. eloko malongo okoki Is er in kobima Nazareth iets belangrijks dat zal ontstaan? yesu apesi Nathanaël torte Jezus die zei niks tegen Nathanael. apesi ye torte alobi oza na raison Hij zei, je hebt gelijk. epuis akumisi ye En hij heeft hem geprezen. alobi israélite asolo nde ye Hij yo heeft gezegd, jij bent een echte Israëliet. lelo eyaka mpa mama clémence lo awe basemaka yango mama Dingen zaaien ze. mama clémence philippe nathanaël azali na raison
Nathanael had gelijk toen hij dat zei. Maar er is een verleden. Nazareth. Nazareth. Het is een stad in Galilea. Als je kijkt bij alle 12 steden van Israël. Yes, pastor. Amen. Nazareth. Het is een stad in Galilea. Wanneer we praten over de 12 steden van Israël. Naphtali, mijn zoon, en Zabulon. Zij rijden over Galilea. Capernaum. Zij waren in Zabulon en Naphtali. Nu Nazareth. Het is een stad. En dat vele heidenen. Babyloniërs, Syriërs, de Grieken, de Feniciërs. Een vrouw Feniciër die kennen we uit de Bijbel. Die kwam tot Christus. De dingen van de honden, dat niet geven aan de honden. Maar het was een volk van zonde. Nazareth was een stad van donker. Want het was een stad van donker was. Dus er was niets dat belangrijk was in Nazareth. Daarom Nathanael vocht voor Nazareth. De familie is een arme familie. Ze hebben niet echt gestudeerd. Amen. Het vroeg mensen die een master hebben gedaan. Het vroeg mensen die een studie zouden afronden. Jullie die lager hebben gehaald, het zal niet halen. Jullie die hebben gehaald, lager hebben gehaald, het zal niet lukken. Ze hebben gezegd. Ze hebben gesproken over realiteit. Het was geen waarheid. Het was geen waarheid. In Nazareth was er niets belangrijks dat kon ontstaan. Het was realiteit. Maar het was niet de waarheid. In Nazareth was er een redder die was ontstaan. Jezus was ontstaan. Jezus die was geboren in Bethlehem. Maar de Bijbel noemt hem Jezus Christus van Nazareth. Pas Jésus-Christ de Bethléem, mais Jésus-Christ de Nazareth. Nazareth, Nazareth alleen in die Nazareth kwam hij een redder. Jij Jij, jouw familie die het raken, die in jou, uit jou, belangrijk stomen. Uit jou, belangrijk stomen. Kijk niet naar jouw grootouders. Kijk niet naar jouw ouders. Kijk niet naar jouw vader. Kijk niet naar de pijn die jullie hebben doorstaan. We hebben gegeten we hebben gestudeerd in pijn. Maar het is het verleden. Dat is het verleden. Dat is het verleden. Toen ik naar Angola ging, toen ik jong was, ik kwam met mijn oudere zus. Ze was al getrouwd. En ik ging naar haar. Ik ben een goed kind opgevoed. Want wij, ze sturen niet zomaar mensen bij schoonouders. Maar een jongen hebben ze gestuurd bij schoonouders. Oh, ik ga mijn zus helpen. Mijn zus. Ik heb haar verschoond. Een keer was er iets gebeurd. Mijn vader stuurde mij een brief. Hij zei, waarom doe jij dit? Wil je dat ik overlijf? Ik zet mijn hart bij jullie. Vooral bij jou. Voor mij waren er vele jongens. Als ik het goed heb, ben ik de 7e jongen. Maar mijn vader heeft zijn naam aan mij gegeven. Dat wil zeggen, denk aan. Denk aan mij.
Mijn vader stuurde mij die brief. Hij keek naar zijn verleden. Hij zegt, hij gaat niet mijn hart geven. Hij begint het nu te verpesten. Ik heb gezegd, vader, vrees niet. Ik zegen de Heer. Mijn vader is niet zomaar overleden. Ik zegen de Heer. Mijn vader heeft een pot kunnen dragen. Ik zegen de Heer. Mijn vader Halleluja! En hij is begraven. Ze hebben ook bij hem gezegd, zijn kinderen zullen het ook doen. Ze hebben gekeken naar de realiteit. Dus ik spreek over mijn moeder. Voor alle tantes zijn, haar kinderen kunnen ook wat doen. Dus nu ook nu kent ze euro's en dollars. Ik spreek tot iemand. De euro's en de dollars, jij wil jij die over jou begonnen zijn gekeken naar de realiteit, maar het was niet de waarheid. De Heilige Geest op jou dalen. Hij zal op jou dalen. En de klok van de Allerhoogste zal jou beschermen. Het is niet door jouw kracht. Die vraag is verwerkt. Amen. Om aangemoedigd te zijn, het is goed. Ik ben aangemoedigd. Et puis à l'époque, guerre. Vroeger was er oorlog. Papa m'équipe, on y a dit mine. Nou kende. Kendapo, kendape. Je gaat hoe je gaat. Oh, is Simba, is Simba. En wat lukt, dat lukt. Er zijn ook anderen die hebben gelaten. En het lijkt alsof ze zeggen, jij bent gekomen. Oh, hij is al in Europa geweest. Maar je hebt geforceerd. Maar je bent nog steeds daar. Oh, hij is al in Europa geweest. Want vroeger stuurden ze zoveel auto's. Nu zijn ze gestopt. En jouw familielid die heeft zelf geblokkeerd 100 euro, maar jij stuurt auto's. Je moet bemoedigd zijn, het is iets goed om bemoedigd zijn. Wees bemoedigd, ik bemoedig jou. Maar weet, zet geen vertrouwen in jouw bemoediging. Zet geen vertrouwen in jouw bemoediging. Ik heb bemoedigers die daar overleven. Ik heb bemoedigers die zijn overleden. Ik heb bemoedigers die zijn overleden overal. Mais je parle, pas m'encourager, je parle Ik spreek niet tot bemoedigers, ik spreek niet tot mensen met genade. Ik spreek niet met mensen met genade. Doe genade bij Christus. Doe genade bij Christus in jouw leven. Wanneer er genade is, zal jij niks forceren. Genade zal zijn werk doen. De Heilige Geest zal zijn werk doen. Mooi te zijn is goed. Het is goed om mooi te zijn. Zie je die niet naar mijn vrouw? Maar het is geen geval van schoonheid. Het is geen geval van mooi zijn. Het is geval van genade. Dus ik heb vele mooie vrouwen en ze worden niet meer mooier. Maar het is geen geval van mooi zijn. Het is geen geval van schoonheid. Het is geval van genade. Ik heb hele mooie vrouwen. Hele goede vrouwen. Goede Nederlandse en Engelse talen. En daar gaat ze met haar kinderwagen. Sommigen hebben haar 2 maal zwanger gemaakt. 2 verschillende mannen. Schoonheid. Schoonheid. Ze praat goed Engels. Ze praat goed Nederlands. Ze praat goed Frans. Maar ze spelen met haar. Ze is oud. Zelfs met een jonge man. Soit si mokolo beta bon pam pam. On m'a appelé en français. Attends un peu ma classe. Zijn zuster heeft goed gestudeerd. Toch met de auto. Aoda jeune mo lokwa natate lokola. En de jonge man die slaat haar. Het is geen geval van schoonheid. Het is geen geval van mooiheid. Absalom. Een van de kinderen van David. De Bijbel zei, hij was zo'n goede man, een mooie man.
Petit comme ça. Oh, kleine Gomery, hij is daar niet. Beauté. Amen. Hij is schoonheid. Donc beauté de A à Z. De schoonheid van hier tot overal. Mama, kabel no muki. Je tala souk. Het is weinig haar, maar hij heeft lang haar. En hij heeft gewicht. Hij wil koning worden. Hij heeft alles gedaan. Zelfs met alle criteria die hij had. Grootheid was er. Maar wat ik heb geconstateerd, in Israël, om koning te zijn, kijken ze ook naar je schoonheid. Want de koning Saul, hij keek naar zijn schoonheid. Ze zeiden hij is mooi. David ook zijn schoonheid. Maar nu Absalom kwam. Hij heeft gezegd, naarmate van jouw schoonheid, naarmate van jouw bemoediging, kan hij zijn troon nemen, zijn plaats nemen. Hij heeft kracht. Hij heeft zelfs op niveau gekomen om zelfs David te laten vluchten. Absalom heeft David laten vluchten. Dus zelfs Israël. Vele mensen, vele goede vrienden van David, die kwamen gewoon op. Een goede man, mooie man. Eerste kind. Hij heeft alles gedaan. Hij was bemoedigd. Maar het lukte niet. Maar er was iemand. Ik had geen commentaar voor hem. Ik heb niks over schoonheid gehoord. Het enige wat ik denk, dat is wat ik denk. Hij had sowieso geen schoonheid. Want ze spraken niet over. Maar door de naam van Salom, hij heeft niet gevochten. Maar de koning heeft jij zal niet vechten. Jij zal niet vechten. Het zal jou gegeven worden. Jij hebt genade van God. Jij zal het niet vechten. Het zal aan jou gegeven worden. Absalom. Je bent zo gestorven. Ik wil je moet vertellen, wees niet gehaast. Je zal zomaar overlijden. Wacht op jouw tijd. Als genade met jou is, zal hij het jou geven. Hij zal jou zelfs geven wat jij niet eens dacht dat je zou krijgen. Ik geef jou de beloner, degene die beloont is. Ik zeg God in mijn gebeden, u bent degene die beloont. Niet omdat ik mensen heb gehoord dat ik zeg. Ik noem jou degene die beloont of wat jij voor mij in mijn leven hebt gedaan. Wat jij doet dingen waar ik niet aan heb gedacht, waarvan ik niet eens dacht. God, u heeft gedaan. God is goed. Het is nu ook die van ons. We hebben huizen. Ik praat niet over één huis, ik spreek over meerdere huizen. Mijn vader had geen huis. Mijn vader was gestorven en had geen huis gekocht. Maar wij kinderen, vandaag de dag hebben wij huizen. Het is alleen genade. Hij doet dingen die buiten de mensen verwachting. Hij is goed, het is geval van genade. Het is niet door kracht, het is niet door kracht, maar het is door de geest van God. Het is geen geval van forceren. Bethlehem Ephrata. Bethlehem. Ephrata. Petit parmi beaucoup. De kleinste door meerdere. De kleinste van allemaal. Petit parmi plusieurs. De kleinste van allemaal. Petit entre le millier. De kleinste tussen de miljoenen. Michée 5D. Bethlehem Ephrata. Amen. Michée 5D. Michel, hoofdstuk 5. Michée. 5D. Hoofdstuk 5 vers 2. Bethlehem Ephrata. Petite entre le millier. De kleinste de tussen de toi miljoenen. sortira. De toi sortira. Uit jou zal komen. Yo oyo kaka ya mukie. Jij de kleinste. Yo oyo za négligé. Jij die yo oyo kijkt. bato apesaka valeur. Jij bij mensen Yo geen oyo waarde bato apesaka aanzetten. tina te. Jij bij mensen Naza die koloba naar mpo na kijken. yo. Ik spreek De tot toi. jou. Uit Kati na jou, yo uit makambo jou malonga zal ekobima. iets komen. Kati na yo makambo malonga Uit ekobima. jou zal iets komen. Misha, hoofdstuk 5 vers 2.
À la version, il y a pourquoi, c'est ça. C'est pourquoi le livrera jusqu'au temps, affrontera celle qui doit affronter, et le reste de ses frères viendra auprès des enfants d'Israël. Non. Version euro, version. Vers 1. Et toi, Bethléem Ephrata, petite entre les milliers de Juda, de toi sortira celui qui dominera sur Israël et dont l'origine remonte au temps des Anciens, au jour de l'éternité. Et toi, Bethléem Ephrata. En jij, Bethlehem in Ephrata. Yo oyamukie. Jij de kleinste. Parmi Bingambe. De kleinste van allemaal. Parmi Bataminen. De kleinste van alle grote mensen. Uit jou. Je parle pas de lui. Ik spreek niet uit je hem. Parle de toi. Ik spreek uit jou. Sortira. Zal iets komen. Celui qui va dominer. Hij die zal domineren. Bethlehem. Bethlehem. Mboka ya mukie. De kleinste parmi stad. Mboka munene. Van alle steden. Comme Gédéon. Net als Alors Gideon. je suis petit. Hij zei, ik ben klein. Mijn familie is arm. Mijn stad zal de kleinste zijn mais Gédéon va avec la force que tu as. Zamba bengi ye vaillant héros. J'appelle quelqu'un vaillant héros. Autant le niveau na yo te, autant le milieu na yo te, autant le niveau na yo te, autant le vaillant héros. Jij bent een overwinnaar. De toi sortira. Uit jou zal iets komen. Sortira. Uit jou zal iets komen. Pourquoi? Waarom? Parce que la grâce est avec toi. Want de genade is met tu as la grâce de Dieu. Je hebt genade van God. Je zal niks forceren. Je zal geen vragen stellen. Genade zal zijn werk doen. De geest van God zal zijn werk doen. Jij die je vertrouwt in je haar. Het is niet erg. Kleed je goed, het is niet erg. Studeer, het is niet erg. Maar zet je vertrouwen daar niet in. Zet je vertrouwen in Christus. Bid elke dag naar genade. Bid elke keer naar genade. Want wanneer je genade zet in materialistische dingen, zal het pijn doen. Zal het pijn doen. Als de pastor Deo, toen ze hebben geprobeerd, het lukte niet. Ik bid. Ik vraag aan jou, bid tot genade. Bid voor genade. Dat hij jou kan helpen. Wanneer je vertrouwt in jouw schoonheid, in jouw haar. Maar als er genade is, zelfs zonder tekeningen, zullen ze jou zoeken. Esther, ze was een weeskind. Zelfs toen Congo van toen. Dus een vrouw zoals Esther, ze kan geen koningin zijn. Ze kan ook geen vrouw van de koningin zijn. Want ze was een weeskind. Dat wil zeggen, ergens haar opvoeding, het heeft een beetje mislukt. Het is een beetje mislukt. Dat wil zeggen, om de vrouw van de koningin te zijn, moet je opvoeding er zijn. Je moet een kind zijn die is opgevoed bij twee ouders. Een kind die goed is geïnstrueerd, want zodat je niet zomaar een persoon bent. Maar Esther, genade, genade, genade was met haar, genade was met haar. En dat heeft Esther daar gebracht waar zij is geweest. Maakt niet uit dat ze schoonheid was. Ze heeft toch die plek gekregen. Dus ik wil vertellen aan een Esther. Behoud die genade. Behoud die genade. Want er is genade. Waar genade is, zal alles goed zijn. Dat de Heer ons zegent. Alléluia.
Alléluia. Est-ce qu'on peut encore une fois acclamer l'Éternel? Kunnen we nog één keer applaudisseren voor de Heer? Dans le rito bete l'ensemble maboko bien aimé. Laten we applaudisseren voor God. Non, ozo beta ngo bien te beta ngo pesa. Ya malamu. Applaudisseer. Alléluia. Alléluia. Tous bisika na biso. We nemen plaats. Zamba pambola moumbu na ye. Mogen de Heer u zegenen. Alléluia. Amen. Balobeli biso na tina grâce. Ze hebben gesproken over genade. Alléluia. Amen. Tozo comprendre que na grâce. We begrijpen met genade. Is er forte. Is er geen werk. Is er le contraire ya o izali kosala effort. Het is het tegenovergestelde van je moeite doen, je best doen. Babina ngolu. Met genade. Izotala kitoko na yote. Kijkt niet naar jouw schoonheid. Izotala te niveau d'étude Ze osala. kijken niet naar het niveau van jouw studie. Izotala te famille oyo bimela. Ze kijken niet naar de familie waaruit jij bent gekomen. Ezaka ke nzamba jeter son regard sur Maar toi. het is alleen dat God zijn zicht op jou zet. Ah. Est-ce que ça na mutu moko nzamba sali ngolu? Is er iemand waar God zijn genade op? Soko tali vie na yo. Als je kijkt naar jouw leven, okomona ete yo za na ngolu na nzamba. zul je zien dat jij de genade van God hebt. Oko remarquer baninge bele bobotama na bango. Je zal opmerken dat de velen waarmee je bent geweest, bakomi bisika oyo koma. zij zijn niet gekomen daar waar jij nu eza na bent. erreur moko biso. Er is een fout die wij mensen vaak maken. Tosengaka mingi oyo toza nango besoin. Wij vragen vaak wat wij nodig hebben. Mais tozangaka kopesa nzambe merci na oyo tozali. Maar wij zeggen nooit dankjewel voor degene dat wij nu zijn. Halleluja. Amen. Oyo azangi musala zoloba nzambe pesa nga musala. Hij die Pesa nga geen werk heeft, mabota. zegt altijd, oh geef mij werk. Pesa nga ibana. Geef mij kinderen. Mais ozangaka kopesa nzambe merci na vie oyo ozali. Maar je zegt nooit dankjewel voor datgene wat je nu hebt. Kolamuka na tongo eza deja ngolu. Halleluja. Wakker te worden is avant ozwa oza nango besoin. voordat je krijgt wat je banda nodig hebt. d'abord koyekola kopesa nzambe merci na oyo Begin eerst yozwi. met God te danken voor wat jij hebt. Halleluja. Kozela nano te oyo ozoluka. Wacht niet op wat je aan het zoeken Mais bent. oyo deja nzamba sali. Maar wat God al voor jou heeft gedaan. Tala baninga bokola na bango quartier moko. Kijk naar degene waarmee je in één wijk bent Lelo soko opgegroeid. zongi na Afrika kokuta na bamisusu. Vandaag de dag als je terug gaat naar Congo, dan zal je anderen ontmoeten. Halleluja. Ye banda yo longwa osali soki 20 ans na poto. Sinds je weg bent, je zit al 20 jaar bij jou in Europa. Prophète omonaki ba camarade kalate. Ozongi Afrika après 20 ans passés. Je gaat terug naar Afrika na 20 jaar. Je hebt zelfs voetbal gespeeld. Jullie hebben buiten Mais gespeeld. ozongi Maar okutani je na gaat bango. terug en je ziet er niet. Eloko nini yo sala? Wat heb jij gedaan? O bango bien aimé basalaka te. Dat hun Oyo dit koma hebben oyo gedaan komi. voor jou om hier vandaag de dag hier te zijn. Halleluja. Amen. Prière nino yo sala. Welke gebed heb jij Oyo gedaan? sala ke nzamba exaucer prière Dat na ervoor yo. gezorgd Mais ya heeft dat bango de nzamba Heer yo kante jouw basalaka gebed bisika basala. uitbrengt, maar die van hun niet. Komona âge oyo mama timaka komi nango. De leeftijd die onze Lelo moeder soki heeft. nzamba asali ngola zonga na Afrika. Als vandaag de dag goed akose retrouver na maar bakamarade oyo azalaka na gaan naar bango. Afrika, zal ze de vrienden zien die zij toen Ye hadden. moto abima elenge par rapport na bango. Zij zal zelfs hoger zijn dan Po hun. mafuta ya poto ezali. Halleluja. Nee, want de olie van Europa is. Nzamba asala yo ngolu. Loba nzambe Mogen esalanga de Heer ngolu. uw genade doen. Halleluja. Eza na makambo il faut koforcaka te. Er zijn andere dingen die je niet moet forceren. Yo nzambe azosengo quelque chose. God vraagt iets aan jou. Umela kaka. Blijf. Alléluia. Demeure dans sa présence. Verblijf in zijn Alléluia. aanwezigheid. Tolobaki mercredi na 2 Samuel chapitre We 22 hebben tolobaki woensdag gesproken over 2 Mephibosheth Samuel. azalaki pe parmi bato esengelaki baboma. Mephibosheth was ook een van de mensen die ze wouden Alléluia. vermoorden. Mais David alobi bakoboma bato nyonso tu. Maar David zei, ik zal iedereen vermoorden. Sauf Behalve Mephibosheth. Mephibosheth. Bato nyonso bakoki koéchouer. Iedereen zal falen. Bato nyonso bakoki kozanga libala. Iedereen kan zelfs huwelijk. Bato nyonso tu bakoki kozala na badiplome. Iedereen kan zelfs diploma's hebben. Sauf Behalve jij. Halleluja. Amen. Tika nzambe atya yo apart. Laat God jou apart zetten. Nzambe adistingue yo. Dat God jou mag distancieren. Ozala mise à part. Dat jij apart Que gezet sika mag worden. bakotanga bato bakoéchouer Dat yo daar oyo de namen resi. van de falingen zullen Te opkomen. kutu Dat azo jouw yo naam bakobien te. daarbij is. Tika ezala kaka mpona mama Ti Marie po ya zwi yango. Halleluja.
Et si Kabatu va échouer, yo Daar waar mensen zullen falen, zal jij. Et si Kabatu va kosanga, yo Daar soa. waar mensen zullen missen, zal jij. Somo zo numéro le ba ezala Als yangai. jij iets wilt, zeg het zal van mij zijn. Amen. Alléluia. Amen. Namoni une fille courageuse. Ik zag een dappere dame. Abotama na Kombote. Ze is niet geboren in Congo. Mais na courage. Maar met de moed die Zamba ze sale heeft, bolu akende. heeft God haar de genade Zelfs dan gegeven Zamba om papa te gaan. Namoni Mogen de Heer na za zegenen. courageuse. Ze heeft gezegd, ik ben moedig. Asali ngolo botama na kinde. Ze is niet in Mais mutuma in kasi Congo akikuta na ba geboren. shege akini. Maar met haar moed heeft ze zelf de zwaarte van Non, Congo. ozolokota bango nyonso tu boye. Dus hoe doe jij dat? Abotama na kibakola na kinde. Ze zijn geboren met Non sterke mais osana opgevoed. courage mo esala ngolu. Je hebt moed. Alléluia. Amen. Bato mosusu babotama bakola kuna me bazokoka te. Anderen zijn daar geboren en opgegroeid, maar het lukte niet. Ake na mutu makasi akomi mpe Dus aso. met haar moed is ze gegaan en ze is teruggekomen. okutana mpe na bacentre misusu oyo bana antuka so oza na ngolu. Je hebt genade. Alléluia. Tika tozwa exemple na ye. Alléluia. Laten we daar een voorbeeld van nemen. Yo mpe soki lobi oke na Congo Jij ook, als jij naar Congo kende wil mpe gaan, kovisite ga bafeli. ook de weeskinderen. Alléluia. Amen. Nzambe apambola mowumbu na Mogen ye de mpo na Heer u grâce. zegenen. Betela Nzambe maboko mpo na Applaudisseer ngolu. voor de Heer. loba rien que ta grâce. Niets anders dan uw genade. Soki ngolu eza te toza pamba. Als het niet uw genade is, tozopesa we baoffrande na gaan onze biso collectes geven e baannonce tokopesa yango après je sais pourquoi. en de mededeling geven we aan het einde. totelemi bisika tozali. We staan op daar waar we zijn. Est-ce qu'on peut s'élever dans l'amour de Kunnen we Dieu? opstaan met de liefde van de Heer. Séminaire na biso continuer encore mercredi et dimanche. Tozalaki na 2 semaines déjà tozwi ebele. We hebben al 2 weken genomen. Le mercredi tokokontinue yango Woensdag zullen we het voortzetten. et le dimanche kozala suka. En zondag zal het de laatste zijn. Mais tokopesa baannonce après. We zullen de mededeling aan het einde geven. Telema avec joie Sta op met vreugde. po tolingi tokabela Nzambe. Want we willen collectes geven. Est-ce qu'on peut s'élever dans l'amour de Kunnen Dieu? we opstaan met de liefde van de Heer. Toyebi ke bato ebele baza na vacances. Velen hebben vakantie. Semaine prochaine eza dernière semaine. Volgende week is de laatste week. Nazo croire ke tokokutana na bato ebele oyo bazalaki te Dus bakozala na ik biso. geloof dat we vele mensen weer zullen ontmoeten. Alors pendant que les bien-aimés bazobalancer cantique ya louange, yo ozomema baoffrande na yo liboso ya Breng Nzambe. jij of als jouw Yaka collecte. kopesa Nzambe na esengo bien-aimé. Alléluia. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté les ténèbres, il m'a délivré du péché. Je chanterai de tout cœur le merveilleux de mon papa Yahweh. Il m'a ôté les ténèbres, il m'a délivré. Je suis dans la joie, je suis dans la joie, il me joie, je suis dans
Saisis l'occasion, maman. Ils n'ont pas si mon va te comprendre. Maman n'a pas télé macao. Barasara ils ont normal. Alléluia. Ils sont vendus d'avant aux pieds, na pied, aux autres dans la faute. En je leest naar je vrouw, die kijkt naar je vrouw. Je zegt, oh, hier heeft hij niet goed geschreven. Maar sta hier en zeg van, kijk hoe het is. Alléluia. Mama déjà linga lobali loba moko po na église ensemble. Libota na Nzambe, alléluia. Vraiment, nalinga kina remercier ba na Nzambe nyonso. Ik wil alle kinderen van de Heer zegenen die mij niet hebben gelaten toen ik problemen had. Ik had het niet verwacht. Wanneer we problemen hebben, kijken we alleen naar een familie. Dus je geeft alleen maar vertrouwen aan zij met wie je bent geboren. Maar wat de volk van de Heer heeft laten zien, telefonisch. En ook mij te komen bezoeken en hun verdriet met mij te delen. Mogen de Heer jullie echt zegenen. Vandaar dat ik kom en jullie te bedanken. Ik heb gezien dat dit mijn familie is. Amen. Merci. Dank jullie. Alléluia. Même la Bible va zo recommander biso. Zelfs in de Bijbel zeggen ze ons, je echte familie is de persoon die in Christus is. Jouw echte familie is in Christus. Want wanneer de dood komt en de opstanding komt, zullen wij hem ontmoeten. Amen.
Yango faut bondela kayo ozana bandeko nanu ya musuni. Daarom moet je eerst met Baye de bapenza vleeselijke, dat zij ook Christus kunnen ontmoeten, zodat jullie elkaar Halleluja. daar kunnen zien. Amen. Totelemi poto suki We samaya staan na op Nzambe. om te eindigen. Ba communiquer na kopesa mwa après. Onze mededelingen zal ik op het einde geven. Totelemi. Staan op. On se lève tous dans la présence.